De leerlingen van CBS het Harspit internaat hebben het monument van de Tweede Wereldoorlog adopteren. Elk jaar hebben zij op 15 april een betinking met groep Zonenacht. Dat betekent dat zij ervoor zorgen dat de verhalen over de oorlog net vergeten worden en hield op het nij verteld worden. De namen van de mensen op het monument worden neemt door de leerlingen en daarna is er 2 minuten stilte. Op het Kerkhof staat het monument ter aandenken van Albertus Nauta. 2 leerlingen vertellen het bijzondere verhaal over hem. Albertus Nauta woonde in Ternat. Hij is geboren op 10 februari 1923 en overleed op 8 maart 1945. Hij was schilder voor beroep, net als zijn vader. Hij werd lid van het verzet onder de schuilnaam Appie. Aan het begin van 1943 dook hij onder in Harsen bij de familie Slager. Hij bouwde een schuilhut in het bos met Inse Dikkerboom. Het werd het hal genoemd. Het had 3 kamers waarvan de laatste een onzichtbare verbinding had met de tweede kamer. In de derde kamer lagen een hoeveelheid wapens opgeborgen. 's Nachts verbleven ze in het hal. Overdag zaten ze bij familie Slager op de boerderij. Op 14 oktober 1944 vielen ongeveer 60 SS'ers, SSD'ers en landwachters de boerderij van familie Slager binnen. Door verraad wisten ze dat er onderduikers verstopt zaten. 13 mannen werden gearresteerd. Daarna is de boerderij van de familie Slager helemaal leeggeroofd en in brand gestoken. Bij dit incident is Nauta's trouwe vriend Dikkerboom om het leven gekomen. Na deze gebeurtenis trok de gehele groep die nog over was naar het hal. Daar hielden ze zich bezig met verzorging van onderduikers en piloten. De verloofde van Dikkerboom had gehoord wat het plan van de bezetters was. Zo kon ze Nauta op tijd waarschuwen. Hij heeft voor nieuwe schuilplaatsen gezorgd. Nauta werd op 29 januari 1945 gearresteerd en doodgeschoten op 6 maart 1945. Het hal is daarna echter ontdekt en bestookt met handgranaten. Op het protestantse kerkhof van Ternat liggen 5 fusiliers. 3 uit het Verenigd Koninkrijk en 1 uit Canada. 1 is niet geïdentificeerd. De ramp gebeurde op 3 augustus 1943. Het vliegtuig viel in de Waddenzee nadat ze neergeschoten werden door de Duitse nachtjager oberluitenant H. Greiner. Ze waren op weg naar Hamburg. De bemanningsleden heten H. Nash, G.W. Fitzgerald, V.F. Fernando, R.J. Perrin en J. Kowan. Vincent Fernando is nooit gevonden in de zee. In plaats van Fernando ligt nu een onbekende in zijn graf, die ook in de zee is gevonden. In de tjerken worden de namen van de mensen betocht die in de tjerkenruiten staan. De leerlingen hebben de verhalen van deze mensen verstlijn in haar eigen woorden. Cornelis Groendijk was notaris internaat. Cornelis nam een Joods jongetje op genaamd Leo de Smit, die de oorlog overleefde. De oorlog is voorbij. Mensen zijn blij en vrij. Vrijheid is ook een dankbaarheid. Vrede is fijn. Aan het eind van deze betinking wordt de map met informatie teruggejoen op groep Zoon en gaan de leerlingen waarom naar squallen.
We staan bij het monument van een Delftvliegtuig uit de Tweede Wereldoorlog. Het vliegtuig wie onderwijs van Engeland naar Duitsland om een Duitse stad te bombarderen. Er zitten zo'n mensen in het vliegtuig. 2 mensen die lezen je begraven op het kerkhof en de andere 5 mensen ben nooit weer teruggevonden. Dit monumentje is op 4 mei 2015 onthuld. Sinds dat hier herinneren we met een grote stoet naar het kerkhof. Daar herdenken we alle slachtoffers in 2 minuten lange stilte. We staan op het kerkhof van Westergeest. Eerder wie er in Westergeest in 1941 ook al een bommenwerperdeel hellen door een Duitse nachtjager. Ook dit vliegtuig hier de missie om een Duitse stad te bombarderen. Hierbij binnen toen alle 6 bemanningsleden omkwamen en die lezen hier begroeven. En als ik er zelf even heel goed bij nadenk, bedenk ik me hoe erg dat het eigenlijk wie. Bij die bemanningsleden zie ik gewoon een jongen die maar 6 jaar ouder wie als mij. Hier wie naar mijn jongetje. Wat als ik hoe 6 jaar al moest vechten voor de oorlog. Zulke jonge man moesten volgens mij helemaal net met de oorlog bezig wezen. Net één eigenlijk. Eigenlijk je hebt helemaal geen oorlog meer te wezen. Ook als ik denk aan al die liedse ben die de oorlog mij gaan maken. Wat zullen die wat tocht hebben? Wat gebeurt hier al je? Wat zullen volle angst wezen? Verschrikkelijk. Juist nou, in deze tijd, tijdens corona en nou de avondklok gilt, beseffen we goed hoe belangrijk vrijheid eigenlijk is. Alle mensen en alle banden die de oorlog mee gaan maken, hadden jaren geen vrijheid gekend. Hoe zullen ze zich gaan voelen? We hadden denk ik al wel een familielid die de oorlog gaat meemaken. Laten we mij zien allen terugdenken aan deze mensen, maar ook aan al die mensen die ben omkwamen in de oorlog. Laten we ze met respect herdenken. Ik wil graag dan nog dit gedicht voorlezen. Laten we stil zijn op deze dag. Stil. Stil als voor de storm. Slechts 2 minuten van onze tijd. Laten we samen stil zijn. Met groot respect en medeleven. Stil. Stil voor hen die vielen voor onze vrijheid. Laten we daarom nooit vergeten dat zij ons de vrijheid hebben teruggegeven. En laten we ons gelukkig prijzen, want waar in vele andere landen mensen door haat en terreur verscheurd worden, mogen wij in vrijheid leven. Laten we daarom stil zijn op deze dag. Stil. Op 15 april is de betinking van de bevrijding van Friesland. Groep 7 en 8 van basisschool De Rank uit Midselwier het monument van de Tweede Wereldoorlog adopteren. Bij deze betinking wie burgemeester Johannes Kramer aanwezig. Er wordt stilstaan bij slachtoffers die vallen binnen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dit monument herinnert aan gewone inwoners, als Dirk Fokkens, een voorbijganger die op het verkeerde plak wie, of zoals Anne Meinema, die bij de marine ging wie en in Azië wie doet derde oorlog uitbruts. Vandaag en morgen geschreven door Femke Allard. Elke dag, elke minuut, elke seconde. Keuzes maken. Ons leven is een aaneenschakeling van keuzes maken. We maken allemaal andere keuzes. In een andere tijd, op een andere plek. Maar vandaag kiezen we samen. We kiezen samen om te herdenken. De keuzes te herdenken van anderen.
in vrijheid kunnen kiezen, is niet voor iedereen vanzelfsprekend. Laten we daarom blij zijn dat wij hier in Nederland kunnen kiezen waar we in geloven, kunnen kiezen van wie we houden, kunnen kiezen wie we zijn. Zij die nu herdacht worden, kozen niet voor zichzelf, maar voor anderen. Zij die nu herdacht worden, bepalen de keuzes van nu. Zij die nu herdacht worden, vormen onze toekomst. Een toekomst waarin wij in vrijheid kunnen blijven kiezen voor onszelf of voor ons samen. Een toekomst voor ons allemaal. Laten we denken, geschreven door Marijn Sterre-Huygens. Zullen we samen nadenken, terugdenken aan de dingen uit een andere tijd. Zolang we nog gaan denken, raakt dit nog niet kwijt. Zullen we samen herinneren, bedenken hoe het verleden onze toekomst bepaalt. Het altijd blijven proberen, ook als we zijn verdwaald. Zullen we samen niet vergeten, niet meer wegdenken wat er is gebeurd, maar leren beseffen te weten, dat ons verleden verkleurt. Laten we samen denken, leven in de stilte. Laten we naar elkaar luisteren, leven met onze tranen. Laten we samen hopen dat wij hier altijd stil bij blijven staan. Het is 1942 en Lietse Freddy, senator uit Amsterdam, is correct 4 jaar oud. Als zijn huid hem op een morgen hastig naar het treinstation brengt. Hij viel aan alles dat het net doogt en Freddy had het gevoel dat hij zijn huid nooit weer waarom zien zal. Hij wordt op het trein zet en weet net wat er heen gaat. Na wat omwegen bedarret hij uiteindelijk hier in Halwert bij de familie Visser. Een jonkje van correct 4 jaar oud. Uit Amsterdam, Samar in Halwert. Boppen in Friesland. Zonder huid, zonder man,
of zonder waar dan ek. Fred Senator is nu 84 jaar en woont in Zutphen. En in de speciale riegen over onderzoekersbaan in de Leeuwarder Courant en het Fries Dagblad herinnert hij hem de tiert in Holwert als een fijne tiert. Ik ben nog altijd dankbaar voor de manier waarop ik de oorlog heb overleefd. 76 jaar geleden waard een groep mensen bewust uitsluiten, opjagen en oppakt om ze uiteindelijk te vermoorden. Om die ene voor een reden oorswienen. Voor Lietse Freddy wie der de familie Visser. Ja, dienen wat ons net van haar vregen worden koer. Ze ranen een heeg persoonlijk risico. Net enkel voor haar zelfs, maar ook voor haar gezin en het bedrijf. Ik maar de eigen van deze tijd ken je net oors als een diep respect vielen voor de ingeënt menselijke dier van de familie Visser om Freddy een plakje in haar huishouding te jagen. En vanzelfs als de mensen om haar heen, de dorpslui, de woorlui en het dorpsgenoot net vertrouwd hienen, dan hien ja het willeke net dien. Zijn Amsterdams jonkje in een der op Holwert. Dat mag toch gewoon opvallen wezen. Maar men houdt hem stil en namen het jonkje op in haar mierskip. De tinkbeeldige jerms van de mierskip sluiten haar om Freddy hinnen en Freddy waard onzichtbaar. Een Afrikaanse ciswiese zei: "It takes a village to raise a child." En daarmee we bedoeld dat de hele mierskip van mensen op een dorp de verzwargen mat dat ben omgaan leren met haar om jou. En in het geval van Fred Senator kennen we met een kniepeertje zeggen: "It takes a mierskip to save a child." Gelukkig wordt nou net meer systematisch jagen op een groep mensen om haar te vermoorden. Maar het uitsluiten van mensen, het oproepen tot haat in beskaarde bevolkingsgroepen, het verspreiden van saneep nepnijs en het onwakkeren van intolerantie binnen heel tijd, slim genoeg, onder water van de dag. En de opkomst van het internet en de social media spelen je net zwak in bij. En al heel dan het juurt de dag midden in de coronatijd zelfs. Mensen vielen haar nu wis of net begrepen en willen haar nutrien. En gewoon door dat door oren in de hoeken te zetten of om te vallen. Mensen met een oorleeuwen, een oren hoedskleur, een oren seksuele geaardheid of wat dan ook. En in de digitale wereld is er helemaal geen mierskip meer die het mensen opvangt en afsluit en beschermt en onzichtbaar maakt. Wij kennen daarom juurt en nou ik leren van de familie Visser en het dorp Holwert in oorlogstijd. Wat we nodig hebben is daarom meer mierskip. Mierskip in deze onwisse tijden. Een mierskip die het in handen dragen in de gewone, duistere gang van zaken zijn menselijke gezicht oranje houdt. Zo dwaande koe Freddy de oorlog wel libje, vanwege die mierskip. Maar die mierskip miste hij in de rest van zijn leven. Na de oorlog kreeg ik de klappen die ik in de oorlog gemist heb, zei het er nou. En dat gilde voor volle meer mensen. De mensen die vlak na de oorlog uit de kampen kwamen of even later uit Indië. Vaak hien ze helemaal niks meer. En hien ze verlet van een oerhiet en een mierskip die doe net thuisjoeg. Maar ik nou, juurt de dag, kennen wij nog mierskip broeken. Begelijks voor Mohammed uit Syrië. Of Mark die het eerst Maaike jette. Of Steven die het vanwege de coronatijd eenzaam en angstig is. Of Hester die het op de social media onderuit hellen wordt. Dus of het nou oorlog is of vrede, of 1942 of 2021, wij hebben mierskip nodig. Een iepe mierskip die het mensen opvangt en in hun weerde lid. Die het zwakkeren houdt en noert. Een mierskip die deelt en net verdeelt.